Het is dinsdagmorgen, het is 10:30. We staan in Maasbree, oftewel in Bree. En we gaan eens kijken wat er hier in Bree te doen is. En ik huur al mensen kwebbelen, praten. Ze zijn in ieder geval al bezig. We gaan links of rechtsaf. We gaan rechtsaf. Ja, Ja. je mag wel eens in de andere ruimtes. We gaan rechtsaf. Kijk, dat is volop beleving. En daar staan we al een hele grote groep. Goedemorgen, samen. Oh, dat is schrikken. Nee, toch niet? Toch wel een beetje, ja? Oh, nou, niet meer? Aha. We zien van het programma Boetegoen en hij is iets Boetegoens te doen. Ja, want internetcafé, toch? Of niet, dames? Ja, dat klopt. Ja? Ja. Wat zit je gaan doen? Leg me eens even uit. Ja, we doen van alle dingen, dat soort dingen. Ik zeg een microfoontje op, dan huren we ook allemaal. Oh ja, Kijk eens, dat is het goed. meteen raak. Kijk eens. Ja? Dus je zit hier met z'n allen, met een groepje van een man of 10. Ja. Ja? Mhm. En niet zonder rijden. Leg me eens uit wat je hier aan doen Ja, ziet. die- Je zit eigenlijk wel al met tablets voor de neus. Ja. En dan vragen we natuurlijk vragen aan de begeleiders en die helpen die verder. Met wat? En de begeleiders, dat zeggen, die helpen die verder. Aan de overkant. Ja, ja. Helpen ze mij verder of ook verder? Alsjeblieft. Helpen ze mij verder of ook En verder? ons, die en man hier zitten. Ja. Ja. Wat is deze les vandaag? Wat leert je vandaag? Nee. Kijk eens. Oh, E-mailtjes maken. Ja. een e-mailtje maken. Ja. Er was behoefte aan om een mailtje te sturen. Soms wel, soms niet. Maar ook andere dingen. Ja, En nog mensen maken iets met foto's of zo, of ja, met andere dingen, dat soort dingen. Je kunt je ook een uur vragen, die ja, kan maar, het dan... maar eh, je kan toch ook antwoord geven? Natuurlijk. Ja. Ja, ja. Zeg, vertel even. Ik ben in de lijn, hè. Nee, maar ik kon dadelijk het rieken af. Dus er ontstond behoefte om toch iets meer met het internet te doen. Ja, zeker. Wat was het moeilijkste? Ja. Stel voor dat ze een rekening moet overmaken of een ander ding, nummer gaat, hè. Ja, dat moet je... Ja, Dan begeleiden zich toch in of ze dus een vuistje maken en dan, dat ze die dat herstellen. ja. Kijk of misschien een brief sturen of een ander ding, een nummer gaat. Mhm. Maar dat kan ze eigenlijk niet meer zonder, hè? Nee, dat is niet zo, nee, dat klopt. Nee. Dat klopt. Daar is afhankelijk van. Ja. Maar je hebt natuurlijk ook in het begin gedacht van... Oh, dat zal me een tijd wel duren. Nou, de dienst die ik heb, daar heb ik niks mee te doen, wie je spreken, maar uiteindelijk is dat dus niet waar. Nee, niet waar, hè? Dat is niet zomaar. Nee. Kijk, en ouderen die zijn, hebben het moeilijker met als jongeren. Ja. Dat is logisch, hè? Want? Ja, want je moet het begrijpen. Mhm. En ja, zeggen we, doen het werk. Ja, dat klopt. Zeg, en had je niet eens anders in een eigen omgeving die het dan zou kunnen leren? Nee, ja, ik zie niet druk. Nee. Nee. Of ging het misschien te snel? Dat kan je ook zeggen, ja. Ja, Ja. En dan zit je hey. dan zitten we hier en moeten we toe zo oefenen natuurlijk, hè. Zeg, en hoe lang doet je dit al? Ja, hoe lang zitten we hier? Ja. Ja, van de deur, hè. Gees zit er al een jaar, inmiddels bijna. Mhm. Oké, ja. En die zien er al wat langer. Zeg, en nooit gedacht van ik kap ermee? Nee, we hebben allemaal periodes dat het minder en meer is, hè. Dat is logisch. Mhm. Hè? Ja. Ja, ook tijd, joh, dan drink je het gewoon 4 Ja, ja. maken een pruitje, hè. Ja. Dat is toch ook leuk? En kreeg je ook opdrachten? Ja, we kregen ook opdrachten, ja. Joost heeft mij onze opdrachten en dan moeten we... Niet vandaag. Niet vandaag, nee. Vandaag niet. En wat is de opdracht van vandaag? Ja, een brief typen of, Ja, brief, ja. of een ander ding maken, zo zeggen. Misschien een puzzel of weet ik veel. Mhm. Zeg, en ook spelletjes? Spelletje heb ik nog niet direct gedaan. Nee. Oh, Nee, maar het duurt niet aan begonnen voorlopig. ik denk... Maar ik was al een keer die doen ik goed. Ja? En dan leren de mensen bijvoorbeeld, dan krijgen ze een vraag en dan 4 antwoorden. Dus dat is gewoon een kwestie van, wie doe ik met de tablet? Hoe doe ik dat met werken? Dus heb ze kleuren of zo, ja of nee. Ja. Zeg maar, als je hiermee bezig zit, hè, dan moet je ook heb je geen gêne. Ik bedoel, een typfout, dat boeit even niet, hè?
Nee, boete wezen niet, maar dan kunnen ze zich wel een beetje op wijzen en ze begeleiden dat ze deze van, ja, dat moesten ze zo en zo doen. Ja. Ja, niet? Wat vind je het moeilijkste, het meest lastige? Nee, jongens, vind ik het meestal lastig. Ja, dat kan ik eigenlijk niet direct zeggen. Dat moeten we van de groep volgen. Ja. Kijk, alles wat we hebben staat hij. Ja? Dat klopt. Ja? Die verklaring voor het algemeen is gewoon heel lastig. Ja. Op onze leeftijd. Ja. Zit je ook een beetje bang om daar aan te beginnen? Waar staat het ook misschien wel? Nee, ik niet. Maar bang precies niet eigenlijk. Je moet zeggen, moesten doen, maar ja, de kind natuurlijk niet de hele dag dan liever op te jodelen. Nee. Dat zo zeggen. Want ook bankzakigheid dan digitaal, hè? Ja, dat klopt. Ja? Ja. Natuurlijk niet op dit dingen gaan. Nee, nee. Ja, dus ga dan breder of zo. Dus je moet niet een nulletje te veel over maken, hè? Wat er niet op staat, ik heb er niet van. Hè, maar... Oh! Waar staat les 1? Waar staat les 1? Die geval. Oké, wat er niet op staat, gaat ook niet af. Oké. Goed, ja. Goed, eens even naar die andere mevrouw hier Ja, aan de rechterkant. Kijk. Kijk, de andere mevrouw die gaat de andere kant op. Die gaat al zo maar. Die gaat zo maar. Oké. Wat zit geen doen? Nou, foto's bewerken leren wij en foto's met de mail wegsturen, Ja. binnenkrijgen. En foto's van de kleinkinderen bijvoorbeeld. Klein King Chili. Oh, Chili. Ja, dat is mijn zoon al 25 jaar. Ja. Ja, en dan, ja, we leren echt best veel wat ze nou nodig is in deze tijd. Ja. Zeg, de zoon 25 jaar al in Chili. Ja. Oh, Ja, dat is niet even de deur. dat is echt nee, dat is jammer dat dat zoiets weg is. Ja. Ja. En maakt dit wat doet? Dat je nou toch een... Nou, door wat ik heel leer, dus ook dat ze met hem kind videobellen Ja. en zo, dat heb ik heel wel geleerd. Ja. Want er was jaar geleden was dat niet, hè? Daar waren ze Nee. echt weg, hè? Toen belde ik hem en dan kostte dat 21 per minuut om naar Chili te bellen. Ja? Een jaar of 10 geleden. En met een minuut kunnen ze niet weten, hè? Nee, dat wil ze gewoon. Nee, Nee. dat is niet veel verteld. En heb je ook kleinkinderen? 2 kleinkinderen. Ja? Hele mooie kleinkinderen, ja. Ja? Hoe Ja. oud? 18 en 15. Ja. Zijn ze ooit heen geweest? Ja, en ik ben al 7 keer in Chili geweest. Oh, 7 keer 6 weken en 2 keer 10 weken. Ja. En hoe was het door? Ja, het is een prachtig land. Ja? En de zoon duidt het er heel goed, dus ja, Ja. Als het kind gelukkig is, dan zijn de elders ook gelukkig, toch? helemaal. Dat Ja, hè? klopt. Ja. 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 Maar zeg, als je dan door zit geweest in zoveel weken, lastig om te gaan? Nee, want dat hoort nou bij mijn leven. Ik vind het lastig dat het er woont. Maar ja, de wet dat het er woont en is gelukkig. Nou, en dan neemt ze dat ook weer met terug naar huis. Ja. Ja, Ja. En je zit alleen? ik ben alleen. Ja, ja. Ja. Mijn Ja. man is al 40 jaar dood. 40 jaar? Ja, Oeh, ja, 40 jaar. Ik was 39. dat je weduwe werd. Ja, ik ben nu 78, dus ik heb al 100% erbovenop gekregen. Ja. Ja, En zelf de kinderen opgevoed. zelf opgevoed. Ja, en heel goed terechtgekomen allebei, ja. Ja. Dat is iets om trots op te zien. Ben ik ook. Je hebt Ja? nog ook zelf een Je schouderklopje. hebt een lintje verdiend. Ja. Ja, Mooi zeg. ja. Maar dan is het heel snel dat je dan ja, met een klein gezelschap zit, hè? Heb je nog meer kinderen? Ik heb 2 kinderen. Ja? Dus mijn zoon in Chili. Ja? Och, kijk. Met de kleindochter. Dit Ja. is Punta Arena. Mm. Punta Arena is het zuidelijkste puntje van Chili. Ja. En dat ligt dan bij Vuurland. En Ja. die is de vorige week gemaakt. Dus nog heel kort nou. Ja, dat is het winter, hè? Dat is winter. Ja, ja. Ja. Alhoewel, nou door vuurjaarhuurt, hè? Nou is het Dat herfst. is Ja, nou ja. de spring en nou begint het. Ja. Ja. God zeg. Jawel. Al zo lang weten we. Ja. Oh, was ook man ziek. Nee, hij was leraar op school. Tussen 200 leerlingen in kreeg hij een hartstilstand, valt neer. 200 jongens hebben voor het eerst iemand dood zien gaan op Sinterklaasdag. Was feest op school. Hij komt over de finish, zakt in elkaar Oh, en hij is er nimmer. Dus, en dat is nou dan bijna 40 jaar geleden. en dan moeten ze ook dan gewoon vertellen.
Ja, dat was onbegrijpelijk. Van dat kan niet. Dat kan toch gewoon niet? Dan ga je het vrolijk de deur hoe ik het moet terug. En hij was nog jong. Hij was 44, echt 39. My god. Ja, En nooit ziek geweest. niks gehad. Altijd sportief, veel gesport. En een leraar die tussen de jongens stond. Want er wordt op handen gedragen. Het was in de tijd van de mijnwerkerslootingen. In de jaren 70. En daar is nou dat stuk over van Huub Stapel. Ja. Het geluk van Limburg. Ja. Daar ben ik toevallig de vorige week geweest. Met de KBO hier in Maasbree. En ja, er was zoveel herkenning. Dus die minen sloten. Er kwamen heel veel echtscheidingen. En die jongens, de mine betaalde best goed. Goede salarissen. En toen ineens was het werk weg en geen werkgelegenheid voor nieuwe banen. Dus die jongens die kwamen thuis en in ellende, de mannen waren thuis. En heel veel echtscheidingen, joh. Hij heeft eindelijk er metgemaakt dat een jong die thuis slecht behandeld wordt, hebben ze thuis gehaald. En die zoot thuis aan een ketting in de kelder, zo hij vastgeketend. Dus daar bij uitgekomen en toen is de jong naar de oma gegaan. Ja, er is toen heel veel ellende gekomen in Zuid-Limburg. Ja. Ja. Wat een drama. Het was een drama, maar nou, ik ben super gelukkig en ik ben er goed aan. Ik heb mijn leven heel goed op rit. Maar daar heb je geen keuze, hè? Nee, en dat moest vergoed en Ja. dat wilde in het begin wilde dat niet, maar Nee. ja. Maar hoe reageert zo'n kinderen erop? Ja, dat kan niet. En er was bosloop, leraren en leerlingen. En hij komt over de finish en iedereen klapt, matje, matje. En toen zei mijn dochter, was 15, die zo de neerle op het choreovallen. Mam, pap heeft de finish gehaald. Dat zei toch op het printje. Oh, Ja. bizar zo'n verhaal. Ja, maar er gebeuren zoveel ellendige dingen, maar ja. Ja, maar dat denken ze altijd, hè, de buren of een deur verder. Maar nou gebeurt het dan dicht, hè, ben ik zelf. Ja. Ja. Dat is onwerkelijk. Dat is heel onwerkelijk. Ja. Want de directeur en de onderdirecteur stonden bij mij aan de deur en die bukten allebei. En toen zei ik, zeg het maar dus doe het. Want ik vulde van, die heeft geen been gebroken, dat komen ze dich niet zeggen. Kom maar naar binnen, er is iets heel ergs gebeurd. En dan slijt ze echt met de kop op tafel, dat kan niet, dat kan toch gewoon niet. Maar het kan wel. En je was alleen? Ik was alleen, toest, gingen we naar school. Er was ook feest op school, Sinterklaasvieringen. 5 december 86, ja. Och, nooit meer naar Sinterklaas, hè? Nee, er lag een heel mooi brosje er voor mij ingepakt. Zo'n zilveren bros voor mij, voor Sinterklaas, of het aspakje. Ja. En nee, Sinterklaas heeft voor mij nooit meer echt fijn gevuld. Nee. Nee. En dan gaan we weer richting naartoe, hè? Nou is het Ja, september. maar nou heeft het allemaal wel een plek gekregen. Ja. Ja. Wel een mooi verhaal voor ook. Ja, ja. echt buitengewoon. Ja, dat zijn dingen die gebeuren in het leven. Iedereen maakt zijn dingen met. We hebben allemaal leuke dingen en minder leuke dingen. Ja, het is maar net wisselen met omgeis. Ja. En ook de krachtcrisis, want ik heb heel veel kracht gekregen. Of van mensen om me heen. En ja, als ze ervoor openstaan, kunnen we toch nodig toe. Ja. Ja, En de mens kan veel hebben, hè? heel veel. En door wat ze crisis komt er ook heel veel kracht. Ja. Ja, Dankjewel voor Oké. deze buitengewone woord. oké. Ja. Oké. Het sterkt iedereen, wat je nou hebt gezegd. Ja, we moeten gewoon leven en genieten van het leven. Want het is heel kort. Ja. Doen sommige mensen dat te weinig? Maken zich te druk om Ik dingen vind die wel. dat niet... Ik heb het zelf ook gedaan. Echt veel te weinig. Ja, dat ik nou denk, maar nou leef ik echt en ik geniet ervan. En ik kan het ook dus. Ja. En mijn gezondheid is nog heel goed, daar ben ik heel blij met. Dat is rijkdom. Ja, dat is de grootste rijkdom. Ja. Dankjewel voor deze mooie woord. Ja. Ja. Dat waren mooie woorden. Dat waren buitengewone woorden. Voor de dorpsontmoeting van Maasbree. Tot de volgende buitengewoon weer.